uit Utrecht en je weet eigenlijk gewoon alles van seks. Is die Slutty Summer? Ze heeft het er al maanden over. Ja, toch? Ja, is gewoon zo. Dokter Seks ben jij gewoon. Je weet er alles van. Kunnen we hem vergeten, die vieze zomer? Het ligt er een beetje aan wat je verstaat onder een schitterige zomer. Er is heel erg naar uitgekeken. Hè. Media hebben er heel erg over gespeculeerd. Want die media vinden het natuurlijk allemaal heel erg leuk. Maar in Nederland houden we eigenlijk helemaal niet zo heel erg van sletterigheid. Dus hoer is nog steeds het meest gebruikte scheldwoord. We zijn best wel ingetogen landje. We denken dat we heel vrijgevochten zijn, maar dat valt heel erg mee. Dus als het dan gaat over die sletterigheid, dat er echt heel veel mensen rond zouden gaan sletten, ik denk dat dat er sowieso al nooit in zat. Ja. Wat je wel heel erg zag die afgelopen, of die twee weken dat alles open was, was dat iedereen enorme behoefte had om aan elkaar te zitten, maar ook aan vrienden te zitten, om elkaar te knuffelen. Zodat er vooral een soort hugging summer, zeg maar, aan zat te komen. Met een enorme behoefte aan intimiteit. Aan intimiteit, maar het is toch ook wel zo dat heel veel, vooral single Nederlanders, naar de zomer hadden uitgekeken. Dat ze dachten, dan gaat de wereld weer open en dan kan ik weer. Ja, dat is absoluut zo. Maar ik denk dat dat dus niet alleen de singles zijn. Ik denk dat dat iedereen is. En dat iedereen verlangt naar weer dat contact met andere mensen. Alleen zijn het natuurlijk wel specifiek de singles die het afgelopen jaar het daarin heel erg hebben moeten afzien. Omdat zij dus ook geen partner hadden met wie ze dat contact op konden. Hoe is de vrijgezel van Nederland eraan toe? Nou, het is heel gevarieerd. Want er zijn erbij die ontzettend verlangen naar dat contact met een ander. In de zin van zeker ook een partner binnen een liefdesrelatie. Maar er zijn er ook een heleboel die het dus als heel prettig hebben ervaren dat er geen druk was om continu maar op date te zijn en continu maar andere mensen te ontmoeten. En die hebben dus veel meer de aandacht bij zichzelf kunnen houden. En daarin eigenlijk ook eigenlijk veel meer zichzelf kunnen ontwikkelen. Ook in de zin dat ze hebben kunnen ontdekken wat willen we nou op relationeel en seksueel gebied. Dus je vindt echt wel een goede pauze, corona? Nou, ik denk dat het voor een heleboel mensen een hele goede pauze is geweest. Ja. Ja, en dan zijn er natuurlijk een heleboel aspecten wat absoluut niet prettig is. Mm-hmm. Maar de druk die er voorheen op lag om inderdaad continu maar aan het daten te zijn, continu maar op zoek te zijn naar de liefde, op zoek te zijn naar seks. Het feit dat dat dus even niet hoefde, dat wel heel veel rust heeft gegeven. Ja, maar toch die twee weken dat het open was, dan hoorde je toch ook wel de verhalen over hoe los het dan toch wel ging. Heb je die niet gehoord? Nee, ja, ik heb ze wel gehoord. Jij niet? Ik hoor zeker wel verhalen. En dat gaat ook wel door. Dus ik denk wat ook belangrijk is, de clubs zijn dicht, festivals gaan niet door. Maar de clubs zijn niet meer de jachtterreinen die het vroeger misschien in de jordstijden waren. Nee, je bedoelt, toen waren het nog niet eens clubs. Toen heette alles de discotheek en de bardancingen. Nee, dus er wordt al. Dus het idee, zeg maar, dat als de clubs open zijn, dat iedereen massaal one night stand gaat hebben. Die ontmoetingsplaats is heel erg verschoven naar de apps. Ja. En dat gaat ondertussen wel door. Dus het is misschien niet flirten op een festival. Maar het is nog steeds flirten op een app. En daarbij kan je ook afvragen, ook wat jij net zei. Hebben mensen daar nog wel zin in? Hè? We hebben net een hele tijd heel veel schermen gehad wat iedereen niet meer wilde. En nu word je weer teruggeworpen op die apps. Dus ik had graag gezien dat wat meer in cafés en clubs geflirt kon worden. Fysiek geflirt kon worden. Omdat we misschien ook wel, zeker bij jonge mensen, die vaardigheid een beetje kwijt zijn. We moeten het echt gaan leren weer opnieuw. Bijna. En de mensen die er nooit naartoe zijn gekomen, die jongeren. Maar is dat zo?